Ik ben Wim Stoutert, directeur-eigenaar van Stoonkot Airconditioning en Warmtepompsystemen. Wij bouwen over het algemeen City Multi VRF systemen van Mitsubishi Electric. Daarnaast doen wij heel veel op het gebied van de woningbouw, maar ook in de utiliteit op het gebied van Ecodan. Hier staat een bestaande installatie, een koudwaterkoelmachine voor het koelen via venkeljons in het plafond. Hier gaan we een Mitsubishi Electric e-chiller, zoals dat heet. Die is gekozen voor eigenlijk zijn goede kwaliteiten en specs, specificaties betreft voor het verwarmen en ook voor het koelen. En met de gegevens van de bestaande installatie zijn wij vervolgens verder aan de slag gegaan om te kijken hoe we deze bestaande installatie kunnen aansluiten op de e-chiller van Mitsubishi Electric. Gelukkig is de e-chiller van Mitsubishi Electric breed inzetbaar en hebben wij uiteindelijk deze e-chiller goed kunnen toepassen in het project. Onze opdrachtgever die heeft gezegd van joh, wij willen verduurzamen, wat helemaal paste in deze tijd. Hebben wij gezegd van nou, waarom zullen wij geen warmtepomp neerzetten? Nou, toen zijn we gaan engineeren samen met Mitsubishi Electric, Alclima, van goh, wat kunnen we hier nu inzetten? De e-chiller van Mitsubishi Electric zit ook aangesloten op het gebouwbeheersysteem. Wij hebben een gebouwbeheersysteem van Priva toegepast in het pand. In elk kantoortje zit een bediening gemonteerd, zodat de gebruiker van dat kantoortje kan kiezen of dat ze willen koelen of verwarmen met de installatie. Uiteindelijk communiceert deze bediening via het centrale gebouwbeheersysteem met de e-chiller of dat e-chiller warmte of koude moet leveren naar het systeem. En ook dit is goed gelukt. Soms wordt er een advies gegeven voor niets en nou, dan zeggen we tegen de opdrachtgever, we kunnen het veel energie-neutraler maken, maar ook veel zuiniger. Nou, en dat, van deze opdrachtgever is het wel mooi dat ze heel vaak meegaat, ons ook de gelegenheid geven, samen met Alclima, die echt ook meedenkt, kennen we voor echt een fantastische opdrachtgever, die ook echt erin staat, ook op het gebied van verduurzamingen en dat soort dingen van de gebouwen. Ja, is het met elkaar heel mooi om dat te maken. Uniek.